Hi allemaal en leuk dat je weer kijkt naar een gloednieuwe shopvlog van hatsteverleden.com. En het is alweer een hele tijd geleden, dus daarom vind ik het extra leuk om vandaag deze shopvlog met jullie te delen. En ik heb echt een mega shopvlog van de Action. Het is niet best, maar aan de andere kant, ik was er al heel lang niet geweest en ik had een aantal dingen nodig. Ik wou kijken voor hardloopspullen en ik had dingen voor de huishouding nodig. En verder is het bij de Action gewoon shop till you drop. Maar in ieder geval, ik begin bij de hardloopschoenen van Umbro. Deze waren 20 euro. En je had hem in deze kleur. En verder had je hem nog in donkergrijs en zwart. Maar dan was het niet echt voor running. En deze zijn speciaal voor running. En er zit ook nog een extra zachte soort gel weer hierin. Een soort foam. Dat als je dus hardloopt, dat het dan een beetje een goede zachte demping is. Nou ja, voor 20 euro zulke mooie hardloopschoenen is natuurlijk niet duur. En ik ben hier wel erg blij mee. En ik heb ze gisteren uitgetest en ik vind ze wel echt goed dat je er goed mee kan joggen. In het begin is het even wennen, omdat altijd als je nieuwe schoenen hebt, dan is het wel zo. De oude die je had, daar was je helemaal aan gewend. Dus deze moet je wel even inlopen. Verder had ik ook nog een hardloopvestje. En dit vestje die was 13 euro en dat is gewoon zwart met fel roze. Maar het is gewoon heel handig. Als je het gewoon wat frisser hebt, dat je even zo'n vestje voor het hardlopen hebt. En die was dus 13 euro. En je hebt ook nog achter, reflecterend, als het dan donker is, dan zien ze je. Van Red Max. En ik heb een maat M gekozen. En nou ja, deze is het dus. Lekker zacht stofje dus. En ik vind het wel leuk met die roze streep. En ik heb zelf ook een zwarte hardloopbroek. En dat matcht er dan heel leuk bij. Dus het past ook mooi bij elkaar, dus dat is ook wel leuk. En ik had nog kapstokken gekocht en die waren rond de 3 euro. En heb je er, ik heb er 1, 2, 3, 6 stuks. En we hebben al een aantal houten, maar er moest nog wat bij komen. Dus vandaar dat ik nog wat nieuwe gekocht had. Ik moet wel omdenken dat ik goed in de camera blijf kijken, want ik heb nog wel eens de neiging dat mijn ogen afdwalen. Maar goed, ik zal proberen in de lens te blijven kijken als ik met jullie dit deel. Ik ga nu even verder in de tas graaien wat ik nog meer had. Nou, verder had ik hier nog twee stuks van. Je kent wel van andere merken, Airwick geloof ik en nog een ander merk. Deze kun je dan in stopcontact doen. Maar dit is vanilla coconut en dat leek me wel erg lekker. En die waren sowieso maar rond de 2 euro, eigen merk is. Maar het grappige is, deze heeft ook van die leuke soort ja, marmer lookje met van die leuke ja, dingetjes erop. Dus het is niet gewoon wit. En ik heb er twee meegenomen. En vanille coconut. Nou ja, ik vind het erg lekker, zo'n geur. Daar heb ik twee van. Dan had ik nog een uitdeelzak M&M's. Van mijn vriend is daar gek op. 1,80. Ik vind de nootjes variant niet zo heel erg lekker. Ik heb liever de bruine. Maar omdat ik nu weer met hardlopen begonnen ben en een beetje op wil letten wat ik eet, heb ik niet te veel aan lekkers gehaald bij de Action. Daar moet je natuurlijk altijd wel even voor inhouden, want je hebt super veel lekkers daar. Nou, nog een glasplaatje. Deze vind ik erg fijn. Dus voor de Samsung S8 kost 2,50. Maar zo krijg je nooit meer barsten in je scherm. Ik vind het zelf wel prettig dat ik gewoon extra bescherming heb. Want ik ben best wel regelmatig kompromp laten vallen of andere dingen. En dat moet natuurlijk niet. Dan had ik voor mijn hond hier nog twee zakjes van. En dit zijn hondensnackjes. En die is 1,50. En dat is met kip, zoete aardappel, kabeljauw. En er zit maar 0,2% zout in, dus dat valt heel erg mee. Maar er zitten verder ook geen geur, kleur en smaakstoffen in. Dat vind ik ook wel belangrijk voor mijn hond. Want sinds ik daarop let, heeft hij ook nooit meer jeuk. Dus ik doe echt al 2 jaar eigenlijk alleen maar aan snacks gezonde dingen. Want pedigree en dental sticks en zo, dus dat zeggen ze allemaal, oh, dat is heel goed voor de hond, weet je, is op de reclame. Maar er zitten dus ook weer groenten vaak in of kleurstoffen. En graan vooral. En graan krijgen de meeste honden wel jeuk van. Dat weten heel veel mensen niet. Dus mijn hond krijgt vooral zalmsnacks, 100% pure koekjes, alleen maar zalm en dan kipfilet snackjes. Dan geen geur, kleur en smaakstoffen erin en geen, meestal ook helemaal geen zout. Nou ja, 0,02 zout, dat is nog wel te doen. Verder had ik nog leuke aanstekertjes. En die waren volgens mij rond de 1 euro, maar dan heb je gewoon 3. En deze vind ik erg leuk met een boom met een soort zee en nog met bladeren. Ik ga deze tas even bij me zetten, zodat ik niet steeds uit beeld ben als ik iets pak. Nou ja, van deze had ik dus 2 stuks. Dan had ik nog
voor in de zon, als je zeg maar lekker aan het zonnen bent en je wil wat sneller bruin worden, heb ik Caribbean Bronze, factor 15. Nou, wat ik kan herinneren, was die rond de 3 euro of 2 nog wat, vind ik niet duur. En er staat op waterresistant, UVA, UVB protection. Nou, het is niet een hoge factor, maar dit is gewoon meer bedoeld als je al een beetje een kleurtje hebt en je gaat niet te lang bakken. Dan kan je dit wel proberen. Maar als je bijvoorbeeld echt snel verbrandt en zit in een brandende zon, lijkt me dit niet zo'n goede optie. Maar goed, voor eventjes valt het te proberen. Ik ben wel benieuwd of deze echt een lekker tintje geeft. Want ik mag wel wat bruiner worden. Maar goed, ik word nooit zo snel bruin. En aan de andere kant, het is ook heel slecht voor je huid, veel zon. Ik had nog een soort enkel sokjes. Maar het leuke is, die waren maar 99 cent. En als een soort pantykousjes kan je dat doen. Het is one size. Maar ik vind ze wel heel erg handig. Kijk, ook leuk met een glittertje. Dus als je dan op een gegeven moment wel koude voeten hebt en je hebt een broek aan en je wil 's avonds even de deur uit en het is fris, even van die handige leuke kousjes aan. Hij is ook nog in het roze. Ik dacht, ach, voor 1 euro doe ik ze gewoon allebei. Ik kon niet kiezen. En toevallig bij de Action zie ik altijd van alles. En dan heb ik zoiets van, dan neem ik het maar gewoon mee als het me bevalt. Deze roze is ook super cute. En hij glinstert heel mooi. En ik vind ze echt super. Dan had ik lekkere brownie koekjes. Ik zei, ik heb niet zoveel lekkers. Maar ik heb wel best wel vaak een keer mensen visite. En zelf lust ik er ook wel een. Maar ik ben wel zo. Het is niet bij mij meteen op. Maar deze brownies zijn maar 1,24 of zo. Maar ik vind het wel fijn als ik altijd wat in huis heb. Als ik iemand op de koffie krijg. Nog handige aanstekers voor kaarsjes. Want ik rook dan zelf niet, maar voor kaarsjes vind ik dit super handig. Want ik verbrand anders altijd mijn klauwen als ik met aanstekers het doe. Wc-zeepjes. Nou, ook 1,23 of zo. Lekkere forest, bosgeur. Maar hij ruikt inderdaad erg lekker. Ik vind het onzin om daar dik voor te gaan betalen, want een eigen merk is ook vaak wel goed. Robijn, lekkere geurbultjes. Zwitsel bedoel ik, sorry. Ja, Robijn Zwitselgeur is het. Deze kan je dus bij je kledingla in doen, bij je kast. En geniet je nog langer zeg maar, van de lekkere geur. Ik heb hier 2 van en ze zijn 2 euro per stuk. Maar bij andere winkels zijn ze wel rond de 3 nog wat. 4 euro voor zo'n doosje. Goed, dus 2 stuks. Het is wel een mega shop vlog dit keer. Het is lang geleden, dus ik vind het wel leuk om nu echt even groot uit te pakken. En voor mijn vakantiegeld dacht ik van, nou mag het een keer. Hè, als je bijvoorbeeld allemaal uitgeeft aan alleen maar bijvoorbeeld rokerij of drinkerij of wat dan ook. Dan heb ik liever dat ik echt iets koop waar ik wat aan heb en leuke spullen. Deze doggy spray voor mijn hond. Zo'n vachtspray, zo'n droogshampoo. Nou, het leuke is, de Action had elke keer alleen maar van die hondenshampoo alleen. En nu zag ik in één keer deze spray, droge spray. Een soort droog shampoo. Dan hoef je niet uit te spoelen. En met macadamia olie. Dus ik ga hem een keer uittesten voor mijn hond. En nu ik weet dat ze er zijn, ga ik ze vaker kopen. Superleuke slippertjes. Met suède. En ik vind deze zo leuk. En ik hou van apart. Maat 37 genomen, 38 was er niet, maar deze pas ik ook. Ik heb echt kleine voetjes. Je had ze in 3 verschillende soorten, ook nog iets met blauw met wit, maar ik vond deze echt super leuk. En die waren geloof ik rond de 4 euro. Dan had ik nog een hemdje meegenomen en in de maat M en die was rond de 3 nog wat. En die vond ik ook erg leuk, vooral met dit hierboven. Al wel leuk. Dan had ik nog een paar witte KitKat voor mezelf, 4 stuks. Als ik wel een keer wil zondigen, want die vind ik altijd erg lekker. En die is 2 euro, heb je 4. Is nog best wel duur, maar ja. En dan voor 2 euro van die hele goede crème spoeling van L5 L'Oreal met keratine. En mijn haar is altijd heel lekker zacht en glimt, maar dat komt ook dat ik altijd wel lekkere conditioners en haarmaskers en goede shampoos gebruik. Deze deo is trouwens rond de 1 nog wat, Festival Glam. En die rook echt zo lekker. En van Fa. En er staat ook op. Sensual Floral Sand geur. 48 uur protectie. 0% aluminium salts. With glamorous goddess deodorant for glamorous goddess with. Nou ja, in ieder geval vind ik hem er ook geniaal uitzien. Maar ik test hem altijd even. En de geur, dat is natuurlijk het belangrijkst. En hij ruikt heel lekker. En dat hij goed werkt. Dus ik ben benieuwd. En nog deze conditioner.
Want ze gaan altijd snel erheen bij mij. En deze is dan met hoogglans Nutri Gloss. Schitterend glans, zacht haar, dof haar. Nou, ben benieuwd. Ik heb geen dof haar, maar altijd je haar een lekker glansje geven vind ik wel echt heel fijn. En deze shampoo die ik nu had gebruikt vandaag. Dat was in ieder geval, goed zeggen, conditioner of haarmaskertje van Gliscure, geloof ik. Oh ja, Gliscure is wel echt goed. En ook heb je bij de Action van die hele grote conditioners met zo'n grote pomp. Die vind ik ook altijd erg goed. Nou ja, hè, voor de vrouw altijd handig van always wat in te slaan. En die zijn daar bij de Action niet duur. Meestal is het duurder als je het gewoon bij een winkel koopt. Nou, verder even denken hoor. Er zit nog wat KitKat in. Ja, volgens mij heb ik alles al gehad. Want ik heb de hele tas leeg. En dit was het eigenlijk allemaal. Eigenlijk was alles met elkaar totaal echt wel boven de 70 euro. Dus best wel flink uitgepakt. Maar ik moet zeggen, als jij hardloopschoenen en een grote vest koopt en nog slippers. En nou ja, dan tikt het al wel behoorlijk aan. Maar je kijkt je er altijd wel op hoe snel je aan een limit zit bij de Action. Want je denkt, oh, dit kan er nog wel bij en dat. En dan bij de kassa denk je soms, oh, schrik, help. Maar goed, ik wou zeggen, ik dacht wel gisteren echt, ik koop nu gewoon een keer waar ik zin in heb, wat ik leuk vind. Misschien is het niet allemaal nodig, maar soms mag je jezelf gewoon even verwennen, vind ik. Nou, ik ben heel benieuwd wat jij van deze shopvlog vond. Ik ben er even een beetje snel doorheen gehopt, want ik denk, anders duurt het wel heel lang. Laat even een reactie weten wat je van mijn shop items vindt en wat je nou het leukste hiervan vindt. Wat je zelf misschien ook zou kiezen. En dan wens ik jullie nog een hele fijne zonnige dag verder. En tot de volgende keer. Groetjes, hotstuff voor ladies.com. Hoi hoi!